Oerol dag 9 en dat betekent de tweede zaterdag. En ik ben op dezelfde plek als op de eerste zaterdag, namelijk op de Deining, de nieuwe festivallocatie. En in deze video gewoon even de sfeer van Oerol. Ja, mooi, een beetje parkeerplaatsachtig. Ik vind het jammer dat ze niet een hap zandje eroverheen hebben gegooid. Lennart. Ik vind het namelijk echt heel leuk. Ik kijk nooit naar je uitzendingen. Ik ben gewend als je een microfoon houdt dat je dan jezelf ook harder hoort. Ik kijk altijd naar jouw uitzending. Ik ben nog nergens geweest. De kleur spreekt me wel aan. Nou, ik ben hier ook 9 dagen niet geweest. Ik vind het best leuk. Oh, mis jij Bernard Benboom al? Heel erg. Ja, Hij zit de hele dag op de Deining, niks te doen. ik weet het. Het Oerolgevoel is het geluid van de helikopter dit jaar. Ik heb de burgemeester gespot, dus het is helemaal in orde. De burgemeester op Oerol. Ja, natuurlijk op Oerol. Als ik kijk naar de dagelijkse rapporten van al onze hulpdiensten, gemeenten en Oerol zelf, dan kunnen we heel tevreden zijn. Het gaat hartstikke goed. Het is super gezellig op de Deining. En mooi weer, leuke mensen, heerlijke pasta salade. Johanna als onze gouden hulp. Ja, wat willen mensen nog meer? Ik lees overal en ik hoor overal en ik proef het ook. Goede sfeer, lekkere ontspannen houding allemaal, dus stralend weer hè. Proeven helpt natuurlijk niet. Uiteindelijk heb je de cultuur nodig om je leven te veranderen. Deze tweede zaterdag is ook nog geschikt om een aantal expedities te bekijken, dus dat ga ik ook zeker even doen. Je ziet een zwarte doos die heel langzaam over de loop van 6 uur de grond in wordt gegraven. En het is een heel onnatuurlijk object wat in een hele onnatuurlijke omgeving gaat en daar langzaam in opgaat en verdwijnt, zichzelf ingraaft, ruimte neemt. Nou was deze expeditie een stilteruimte, dus kon ik echt helemaal niemand wat vragen. Maar de stilte werd weer ruw onderbroken door het geluid van de helikopter. Welcome to the beginning of your journey. Look towards your feet. Mijn voeten zijn zwart van de vorige expeditie. Tuurlijk, ik heb vakantie. Neem je een speciaal vakantie voor Oerol? Ja, lekker hè? Nee, ik ben niet vrij. Ik ben gewoon aan het kijken. Tijdens je werk? Ja, ik heb wel heel hard gewerkt vandaag. Nee, het valt me van je tegen. Ik had je echt al heel lang verwacht. Ja. Dit was vlog nummer 9, de zaterdag met allemaal sfeer van wat er te doen was vandaag. Morgen vlog nummer 10 met het vertrek van de meeste mensen.